Hier gaat het dus om. Kei in het loon en vogels in de graaide. De tolverboeren hebben haar vereniging in het boerengilde. En er kan nog meer bij, maar die moeten wel onverskate eersten voldoen. Die houden minimaal 10% van hun groen houden ze, beschikbaar voor graaidevogels. En dat gaan ze de komende 4 jaar gaan ze dat verder uitbreiden. Ze houden de kei minimaal 180 dagen buiten, dus een jaar hier. Dus zoals het hier op de achtergrond ziet, dat betekent in uw optiek van als er gas in het land is, gaan de kei naar buiten. Het idee voor het gilde ontstier dik 2 jaar geleden. Maar een soort enthousiasme en help van onder de provincie en de vogelbescherming kregen de plannen staal. Een soort werk en inspanning. En toch binnen producten net duurder als oren. Er zit natuurlijk een ronde tussen wat de boer krijgt en wat de prijs in het supermarkt is. Nou, dat gebeurt in die tussentijd natuurlijk heel zo wat. Het moet verwerkt worden, het moet getransporteerd worden. Iedereen moet er nog een beetje officiëren. En in die ronde hebben wij het vond. Riks Rijenga is een van de deelnemers. Hij had een camping, een boterverhierbedrijf en zo'n 100 kei die het in bedrijfsboeten rennen. Hij zucht breed in de formule van het gilde. Maar er is meer. Het behoud van een stukje cultuurhistorie. Dat jet erbij. En als we dit voortdoen, dan is het landschap arm. De supermarkten van Jumbo binnen eersten dit wijde weelde verkeerpje. Maar over een paar weken doggen ik Poys, Deen en Plus eromheen. Wij omarmen initiatief als het gaat om duurzaamheid en dit sluit daar heel goed op aan. Daarbij vinden we het heel erg belangrijk dat het een Nederlands product is en een Nederlands initiatief. Dat past bij onze klanten. Het is nog net te zeggen dat deze formule de toekomst van de veehouderij is, maar de boeren leeuwen er wel in. We weten eigenlijk dat een heel soort mensen zich zorgen maken over het landschap in Friesland en in Nederland. We weten dat een heel soort organisaties zich er ook om maken. Dus het is een trend waar we niet omheen kennen. Weten we wat met Wammet in Nederland. Ik vind de reputatie van de Nederlandse zuivel. Dus in die zin is ik van, als iedereen nou mooi dwang gaat, samen voor een rijke weide, zeg maar, dan heeft dit zeker toekomst.